Dat de survival sport heel iets populairder wordt, die hoort wel blikken bij de Bickel Survival Run. De 22e editie bij de Green Ster bij Ljouwert lukt dit hier een record aan deelnemers, zo'n 1600. Het is sterk groeiend. 5 jaar terug toen ik de organisatie op mij nam, zaten we op ongeveer 700 deelnemers. Ja, en in 5 jaar doorgegroeid naar 1600. Waarom is het zo populair als survival dan? Landelijke bekendheid, het spreekt de mensen aan. Het is natuurlijk ook hartstikke mooi werk. Een beetje door de natuur heen, door het water heen, wat obstakels die je tegenkomt en uitdaging. Ja, dus dat is wat mensen zoeken tegenwoordig blijkbaar, een stukje beleving. Bijzondere obstakels binnen ik weer dit hier. De zwaarste is toch wel de Alversterdenroute. Een flink eind klauteri en dan kom je dan, hoe de algemeen, heel sloopt weer aan. Ben je nog niet klaar hoor? Nee. Maar wat is hier nou de lol aan? Ik ben zelf helemaal kapot, meisje. Ja? Dat is het lekkere? Ja, Oké. fantastisch. Is het goed? Ja, een beetje warm, maar kom maar goed. Nou, ik zie je net vorige keer. Succes. Je mag buiten blijven. Een onderdeel dat vliegen die net teruggong, maar nou wel, is disse. Aan de ene kant van de sneldiek gist het water in. Dus een meter diep bij de instap. Ja, oké. En aan de andere kant van de sneldiek komt ze dan weer uit. 70 meter onder water, maar alleen nog maar die holleboppen water. Bij Bickel ook graag. Hij gaat rechts aan, mijn touw is vrij. Voor gewoon een makje, voor oren net zo leuk. Is het toch wel leuk zo? Maar het stukje is niet zo leuk. Nee, is niet zo'n leuk stukje, hè? Nee. Nee. Echt wel leuk. Oh wel, je vindt het wel? Oké, gelukkig.